Ook de zwaarste storm gaat weer voorbij. En het is vaak moeilijk voor te stellen dat deze rustige zee nog maar een dag eerder bestond uit een wild schuimende massa met huizenhoge golven. De vangst bestaat niet alleen uit vis. Er worden ook wel stenen, zand, zeesterren en zeeegels meegevangen. Een enkele maal wordt er iets bijzonders meegevangen, zoals deze mammoetkiezen. Ze stammen nog uit de tijd dat de Noordzee niet bestond, toen de zeespiegel ongeveer 100 meter lager was dan tegenwoordig. Na een laatste trek, donderdags of vrijdagsmorgens vroeg, is voor de vissers de tijd gekomen om de thuishaven weer op te zoeken. Onmiddellijk nadat de schepen zijn afgemeerd, wordt begonnen met lossen. In de vismijn wordt de vis in verschillende grote klassen op lengte gesorteerd. Kabeljauw en tong wordt in 5 verschillende groottes verkocht, schol in 4. Alle in Breskens verkochte vis is uitsluitend vis van klasse A1, extra kwaliteit dus. Om 8 uur 's morgens begint men met de verkoop. Zowel voor de handelaren als voor de vissers een spannend moment. Immers, bij een tegenvallende prijs kan zelfs een goede vangst leiden tot een niet lonend resultaat. Nadat de vangst gelost is, moet het schip natuurlijk grondig gereinigd worden. Hygiëne aan boord van een visserschip is erg belangrijk. Zeker omdat de meeuwen ook wel eens wat laten vallen. Daarnaast wordt alles aan boord weer hersteld en maakt men het schip weer gereed voor de volgende reis. Hoewel men dit op het eerste gezicht niet direct zou zeggen, maakt de visserij zorgelijke tijden door. De beschikbare vangstquota voor een aantal vissoorten zijn de laatste jaren sterk verlaagd, waardoor de inkomsten van de bedrijven onder druk zijn komen te staan. Er zijn ook pluspunten. Zo zijn de besommingen uit de vangst van garnalen nog nooit zo hoog geweest als in het afgelopen jaar, door de grote vangsten en de hoge prijzen. Of er voor de visserij een toekomst is, hangt af van het al dan niet succesvol zijn van het Europees visserijbeleid. De mogelijkheden zijn er zeker. De unieke combinatie van een ondiepe zee, waar het zonlicht de meeste waterlagen kan bereiken, en de constante aanvoer van grote hoeveelheden voedingsstoffen uit de rivieren en omringende wateren, maakt van de Noordzee nog altijd een van de visrijkste gebieden ter wereld. Laten we hopen op een succesvol Europees visserijbeleid, zodat de vissers kunnen blijven halen.